15.000 bezoekers uit 20 verschillende landen wordt er eind deze maanden verwacht op de tweede editie van het Trendsfestival Sci-Fi in recreatiegebied de Groene Ster in Ljouwert. Het festival gaat 4 dagen terug met muziek op verschillende podia. Maar de oerlijst is te groot, vindt een aantal omwenners in Ljouwert en Tietjerk. Het allerbelangrijkste, ook voor de meeste mensen die onze stichting steunen, is dat ze 's nachts niet kunnen slapen. Voor Sci-Fi wordt de hele Groene Ster afsluiten. Niet alleen nog voor de 4 dagen dat het festival wordt, maar ook voor het opbouwen en het afbreken. Malkoor 28 dagen lang. En dat stekt de omwenners. Voor de ruchter eerst zijn een verbod op het festival. Maar nevens de stichting Sci-Fi zou dat een ramp wezen. Er zijn 15.000 mensen die van over de hele wereld komen, een vlucht hebben geboekt en een vakantie van hun werk hebben geregeld, et cetera, wat dan in één keer in het water valt. Dat is natuurlijk voor ons een heel groot belang. Wij vertegenwoordigen eigenlijk dus de vakantie van 15.000 mensen. Het zou eigenlijk een ramp zijn voor jullie. Dat zou het einde betekenen van ons evenement en van onze stichting, ja, inderdaad. De omwoners maken net al in de druk op de Loelsoerlijst. Ook de natuur zou bottellijn hebben van het festival. In de vergunning gaat de gemeente der Viersen te makkelijk om voorbij, zo vinden zij. Er is een Natura 2000 gebied direct naast de Groene Ster. Het is de ecologische hoofdstructuur van de provincie. Dat loopt in elkaar over. Dus er zijn bedreigde diersoorten waar gewoon ook serieuze aandacht aan moet besteed worden. En de gemeente is daar overheen gewalst. De gemeente Ljouwert zei dat de vergunning dit hier al volle scherper is als hier. Doe gong de muziek 24 uur terug, nou maar de nachts niet meer te jaren wezen. En ik Sci-Fi denk dat er dit hier volle minder klachten komen. We kunnen het goed begrijpen dat het vorig jaar is ontstaan en dat weten we zelf ook wel. Dit jaar, wat ik zojuist ook al aangaf, de systemen die we nu gaan gebruiken hebben zich bewezen en beperken het geluid echt tot zoveel mogelijk binnen de Groene Ster. Man die besluit de ruchter dat het Sci-Fi Festival dit hier teruggaan mag, of dat er eventueel strengere regels komen voor het lood of de afsluiting van de Groene Ster.